Koelköpje ben ik geboren. Een Koelköpje zo wie ik leef. Roger, kom eens hier. Dat heb ik zo direct aan gedaan. Dat wordt geregeld, En je hebt verstaan. Wie moet dat verstaan? En du moet staan dan. Wie kan maar staan? Rustig. Rustig. Nu is het feest en mee. En die hebben je niet over de boel. Roger, we hopen ik dit voor niks naar voren. Als woord heb ik nog even geweest. Ik kan me herinneren dat ze 1 keer 11 jaar bij de vereniging best doen. De wil voor dit veel in het zon te zetten als woordzeerde. We hebben een paar leuke verrassingen voor, maar dit is, ik moet er wel niet zeggen. Best zoals een brombeer, dus een knotenrecht, de hartslag en de bloeddruk af en toe boven de 200. En dat maakt niet zo. Ik doe best wel degene wat er immer voor zorgen, dat die steken immer weer dezelfde kant op staan. Ik zou niet weten wat persoonlijk ik zou gemoeten. Best af en toe streng, hou, maar dat die eens achter liggen, dat soortje, hè, dat kan nu. Dan wil ik heel erg voor bedanken. Moet ik wel even voorstellen, moet je heel goed over nadenken wat ze erop antwoordt. Wat vindt u lekker? Frikandel speciaal of marina? Dan maak ik de vraag wat moeilijker. Wat vindt ze lekkerder? 2 frikandellen speciaal of marina? Toch marina. Ik heb toch speciaal als verrassing hebben we voor dit doen de 2 dingen wat ze het lekkerste vindt. Ik heb het nu ervoor. Marina, kom maar. Alsof die vraag als de antwoord frikandel speciaal aan je de accent die er ook met kunnen doen. Dat heeft de betekenis, 2 frikandellen speciaal. Ik heb dat ooit gezien, waar van het eten, die er ook. En ik denk, wat krijg ik te doen daar? Kreeg jij daar van zo'n klein Chinees keer 2 frikandellen speciaal gebracht. Hij heeft nog nooit metgemaakt. Maar er loopt dus ook het bij die 2 frikandellen speciaal. Als dan de zeegram die achter de rug is, kun je een beetje met tot rust. En wie een cadeautje voor, ik ken ze samen met Marina, ken ze in Dorby Oceanparadijs, 2 frikandellen speciaal. Maar dat was het. Zo, kom maar even gaan, vlug. Wel was zo ik zou me streng bieden als ik dit hoor. We hebben nog het speciaal voor dit wat te maken. Dus gewoon zo'n kleur kan dat doen. Dat is een probleem. Probeer het bied ik op te spelden. Nou, je zeker. Ja, dat is al een Dankjewel. Bedankt voor de dingen. Nou, ja, ik ben gewoon. Roger, hartstikke bedankt jongens voor die 11 jaar. Hele inzet. En hoop ik nog een paar keer 11 jaar te bieden te drinken in de hoogte. Ik weet alleen niet of dat waar best wel duur was. Ik weet niet of dat nog weer een put zet af. Dat is heel goed, dank u wel. Applaus voor Roger, dames en heren. Bedankt. Ja. Nee. Vorige keer 2 stukjes zetten. Heb je 1 gezien? Over frikandellen.
Koelköp ben ik geboren.